Minister-president Eugène Ruggenaat maakte vandaag tijdens de dagelijkse persconferentie bekend dat er de afgelopen dagen veel overleg is geweest met werkgevers. Er is gesproken over een mogelijk pakket van solidariteit. Doel hiervan is om te zorgen dat er minder ontslagen vallen en mensen hun inkomen kunnen behouden. Verder komen er maatregelen om ervoor te zorgen dat bedrijven door kunnen gaan. Dat is belangrijk, zo zei Ruggenaat, omdat bedrijven ervoor zorgen dat mensen een baan hebben. Later op de dag zal in een persconferentie meer aandacht worden gegeven aan het pakket maatregelen, aldus minister-president Ruggenaat. Vandaag zijn er geen nieuwe besmettingen bijgekomen van mensen met het coronavirus. Dat zei epidemioloog Izzy Gerstenbloed. Er zijn in totaal op Curaçao nog steeds 4 gevallen geregistreerd. 1 daarvan is vorige week overleden. Verder zijn er in totaal 108 mensen gemonitord. Van 92 mensen is na 14 dagen de kans dat ze besmet zijn 0 geworden, omdat ze geen symptomen hebben laten zien, aldus Gerstenbloed. Er worden dus nog 15 mensen intensief gemonitord. Verder gaf hij aan dat er ruim 1200 mensen zijn teruggekeerd sinds de grenzen zijn gesloten. Die mensen worden in de gaten gehouden en soms ook opgeroepen, maar Gerstenbloed benadrukte dat op Curaçao tot nu toe het aantal besmettingen meevalt.